Goeie en welkom bij deze bijzondere uitsturing op televisie van u. Een bijzonder plakje ik je wil vertellen. We zitten namelijk in een prachtig mooie kerk, de Broerenkerk in Bolzert. En Joert, in deze uitsturing komen er 2 personen bij elkaar. Namelijk een schreeuwer uit de 17e eeuw. Een Frieske schreeuwer die het heel wichtig geweest is voor het skreune Fries, namelijk Gisbert Japiks. En die komt waarom in de tijd. Anno 2021 gaat er een jonge dame, een fantastische zangeres en muzikante, namelijk met zijn teksten onder de haal. En dat resulteert in een dubbel cd die we Joert presenteren. Vudem. Ik had door Hiske Oosterwijk. We praten straks over Gisbert Japiks en natuurlijk over het project en bij Hiske. Maar eerst een solo-nummer van dat project van Gisbert Japiks. En natuurlijk uitviert door Hiske Oosterwijk. Het nummer heet Leefde. Mooi beeld, geen zin of stier zo fraai. Geen vaal die der in glas bezielt, op 1000 mielen naai. Een striel uit in blierig kind waan, dat ik naar haar stuur. En in die leefde gloed verbaan, als mich in het kersen vuur. Wat hij het mind had, geen verstand. Zijn kirstenbrein is leeg. Al heel veel slijt en kostbaar. Wat meeske vlucht zij heeg. Dat hij die weer de skat vol slijn. Die heften weer beseft. En die toch groeien kind met brein. Al broekt er al zijn vrij. Het doet ding in minderlijkheid, als poppen meer te mooi. En dien wil die gebindelijkheid, als glansje boetenrooi. Maar wat u spleeg, het screent en smet, is geen leef door geduld. Wie dat er weer een leefde net, het is enkel eigen schuld. Yes, oh my.
Dierentank, Hiske Oosterwijk. Straks praten we met haar. Straks is ik nog bij haar complete band. Die komen uit Grensland, Turkije, Rusland optreden. En nog een numeriëre litten van die cd. De dubbel-cd worden dus die duurt centraal stiert. Maar dat verhaal van Gisbert Japix. Rieneke Speerstra, dat is van de stichting Gisbert Japix. Ik ben intussen ondergegaan in een nog volle grutter organisatie, ook de Tiet. Hiske had een hele verhaal reizigen en die verwondert zich dan over de teksten van Gisbert Japix en dat doet ze prachtige dingen mee. Zo Gisbert Japix diezelfde verwondering en gewoon toen hij het Fries eigenlijk leerde en schreeuwde. Maar hij is eigenlijk de eerste die het echt schreeuwen, hè? Nou ja, het wie Gisbert Japix wie vanzelf een man die leefde in een tijd dat de Frieske taal heel dan net mis waard. En het wie een jonkje dat al gauw op de Latijnse squallen te vinden wie hier in de stad Balzert. Prachtige taal leerde, maar uiteindelijk in wie het Massimo squalmaster kwam en daar een prachtige Frieske taal leerde. En dat wie uiteindelijk ik zien met mijn taal. En hij is nooit zien dichtzien in de Nederlandse taal, ik in die Frieske taal beginnen. Maar moest zijn eigen taal uitvinden, want er wie net iemand die hem vertellen hoe dat mast. Ja, er wie net iemand die hem controleert of wat en ik. Dus die ik nog niks op het schrift natuurlijk. Wie hij in dat opzicht echt de eerste. Nou, ja, de water ik wel in het Fries kreur, maar dat wie alweer 100 jaar ervoor. Dus er wie net iemand in zijn tijd die het hem echt vertellen kon van hoe schreeuw je nou die letters en de stavering. Want dat wie vanzelf wel een ding. Ja. Hij heeft enig idee van verstriet het beste is dat hij in steeds van het Latijns het Fries begon te schreeuwen. Ik bedoel, wie een echte een held of wie een dwarsbondel of juist net? Nou, ik denk zeker een held en ik wil een strijder, want als door die Frieske taal schreeuwen mast, zonder dat ze wist hoe dat mat. Hij had ik in zijn eigen werk schreeuwen, door mij mijn commentaar komen, maar het denk eerst even goed nooit, want ik heb in eigen taal schreeuwen leren matten. Dat Fries voor hem, dat hij op papier zette. Wat schreeuwen we daar nou nog van? Ik bedoel, is alles daar nog altijd alles op baseerd of net? Ja, het is uiteindelijk wel de basis van uw Frieske taal van nou. En vanzelf is het toch de eeuwen heen veroren. Ja, dus wat hij doet schreeuwen is nog heel tijd wel het Friesk. Maar uw Friesk van nou is veroren. Dus als we goed lezen begrijpen we het. Maar als het echt oerzetten we het naar het Friesk van nou begrijpen we het beter. Maar je stichting probeer je natuurlijk Gisbert Japix lippen te horen in de herinnering. En ik zie werk natuurlijk en zien belangrijke plak in die Frieske taal natuurlijk. Hoe belangrijk is het dat een Hiske Oosterwijk gewoon van deze tijd, geweldige talent, en hier is toch dat hele verhaal van Gisbert Japix omeermet? Ja, Hiske is heel wichtig, want het is vanzelf een jonge jongeres. En zij heeft wel de woorden die doe heel mooi wie. En net ze nou naar de tijd van no-tilt. En daarom vinden wij het nou ik weer heel mooi. Het spreekt om. Ja. Het is, ja. We hadden de cd, woorden, maar er komt ook nog een theatervoorstelling van in deze broerentjerken. Maar het is een heel project. Ik kan me voorstellen dat je hem daar wel heel blij mee bent. Ja, daar ben we heel blij mee. We ben al een periode aan de gang. En dit is dan de dag dat we hier staan dat de release van de cd is. Maar er zit vanzelf ook nog een heel prachtig concert aan te komen. Ik hier in de Broerentjerken, ja, als stichting, maar uiteindelijk met de hele provincie en mensen die het van de Frieske taal steden hier heel blij mee wezen dat dit komt. En weet je dat er iets meer is dan een stritter die naar hem verneemt is, bij wijze van spreken, en een squallen en een prachtige prijs natuurlijk. Maar blijft de taal nog meer libbend, door dit soort projecten? Jazeker, Gisbert Japix die komt op Nij in het Nijs. Dus we jaren het op Nij, net elke keer wit waar Gisbert Japix wie. En nu weten we weer van, oh ja, dat is de groenlezer van uw Frieske taal. Dus het is ook even de bewustwording ervan. Ja. Op mensen er meer van weten willen, de voorstelling, zeg dit hele project, waar moet ze dan wezen? Nou, op de website www.gisbert.frl. FRL. Dat hier de witte matten. FRL. Ja, zeker. Dank u wel, Rieneke Speerstra Alsjeblieft. van de stichting. Want wij gaan live muziek van Hiske Oosterwijk. Zuiver krijgt wie is een solo, maar hij loopstation hier. En nu had ze een complete band, mijn naam. Ik zeg, dat is een internationaal zeilschip. En mij zien al door ze dit nummer, Ergen. Mijn eigen is alles te vertellen wat ik wil. Mijn eigen is alles, zelfs in stilte, blier en go. En ik al viel ze er vaak niet van, mast weten dat ik mij. Mijn eigen heel goed praten kan, ik zorg vertel ik ben.
als to worst. Die eigens is alles, het is maar krekt als hoest to sjost. Dus is het wel denken de stilte, had geen woorden, maar het is wie. Maar het witte in de stilte, reis gebeuren lieke vier. Mijn eigen is alles, ze vertellen wat ik wil. Mijn eigen is alles, zelfs in stilte, blier en goal. En ik al veel te vaak sneert van, maar het weten dat ik mij. Mijn eigen heel goed praten kind, ik zocht vertel ik weer. U's eigen in een stilte reis geworden lieke vier. Muziek, Hiske Oosterwijk en haar geweldige band. We praten straks ook even over de muziek. Straks ook dat theateroptreden natuurlijk. Dat zullen we in oktober, die in hetzelfde cirkel nogal in mei maken. Maar er is ook een clipmaker, die is nagelnij om correct te wezen. Daar hebben we sterker een primeur nog van. Hij is Marga Trojetta Salcolati en hij heet Sljocht en Rjocht.
Prachtige clip, prachtig nummer, Sljocht en Rjocht. Al hier uit het creatieve brein van Hiske Oosterwijk. Hiske, eerst even naar de clip daar. Indrukwekkend, simpel in zijn concept. Ja. Maar pittig in de uitvoering, heb ik het idee. Ja. Ja, er zitten heel soort laagjes in en het weer echt zwitten. Want we hebben bijvoorbeeld, we broeken slow-mo, een heel soort, maar dan was het in speed 200 mas dingen dwan. Dus dat is, ja. Hoe die precies in dat nummer? Want ik zeg even een trendje. Ja, nou ja, het vertriert, of het is in het concept van dat als net investeert in het goede, of bijvoorbeeld in een taal, zoals het Fries, of als net investeert in de vrouw, wie goed doet, goed ontmoet, ja, dan kiest hij zelfs verliezen. En dat is de zwarte persoon die het, losgiet is, maar dan kiest hij zelfs verliezen bijvoorbeeld. En dan kiest dus ook die taal verliezen. Dus dat is het concept wat we broeken. Dus als die trendjes, dan just dan, het gaat al net zo goed. En dan mag het goelen. Ja. Bist de vrouw van de wereld. Ik bedoel, Rusland is hier net onbekend. Zuid-Amerika heeft een heel soort muzikanten al troffen, prachtige projecten die. Hoe komt u dan te lonen in Bolzert, een broer het Tjerken, met de teksten van Gisbert Japix? Is dat toch een beetje thuiskom of net? Nou ja, is wel. Ja, ik moet zeggen, ik vind het al heel leuk. Ik hier iets van, ik wil graag wat maar de Friese taal doen. En dat hier ik tijdens mijn masteropleiding aan het conservatorium. Dus ik hier zoiets van, ja, als ik daar wat mee doe op een artistiek niveau, waar begin ik dan? Nou ja, ik dacht, traditionele Friese muziek, dat is de verst, maar dat is er net. Er is wel muziek van Friesen, maar geen traditionele Friese muziek. Dus waar begin je dan, als je nog net naar maar werken hebben? Dus toen dacht ik, tekstschreeuwers. Nou ja, binnen natuurlijk zo'n soort. Ja, waar dan? Ja, we beginnen bij. We beginnen maar. Dus ik zit van, ik zie gewoon in de geschiedenis en ik begin bij het begin. Ja, en toen gaan we Gisbertje en zo geschieden. Wat begreep ze die teksten voor? Of was er hulp bij hoor? Want ik bedoel, ik ga een paar van die psalmen van me lezen, proberen te lezen. Maar dat hiek wel even hoor. Dus dan mag er ook nog een soort een haakje om vinden. Daar steekt de haak wat mee. Ja, nou ik denk dat ik gewoon lokkig weer dat ik een boekje vond, Vreugde van de Vrouw. En daar zit dan het Oud-Friesk. Op zich van, nou, is ook alweer Oud-Friesk, maar wat nijer Friesk en dan het Nederlands. Dus daar koek alles, nou ja, ontcijferen, zoals het zit. Want sommige dingen inderdaad, dan weet je iets van, goh, geen idee wat je stiet of wat je maar bedoelt. Maar liek ik wel iets van die klanken en het metrum en wat er mij spelen, dat triggerde mij. Het resulteert in een dubbel-cd, anno 2021. Periode naar zijn leven natuurlijk. Beide cd's hebben eigenlijk een apart verhaal, hè? Daar zit een verschil tussen. Ja, klopt. CD 1 is als meer mijn teksten en muziek inspireerd op Gisbert Japix. Dus er zitten stukjes van Gisbert Japix verwerken in mijn teksten. CD 2, dat is alle gedichten van Gisbert in een jaske. Dus op nieuwe muziek. Je maakt inspelen, de cd is klaar, dat is al in roem. Maar we komen weer om in de Broedertjerken. Jim komen we weer om, wij tijdgenoten. Wat wordt dat? Wordt dat gewoon de cd spelen of game daar nog iets theatraals omheen doen? Nee, er komt zeker een stukje theater omheen. Anders ziet het net een theaterconcert. Nee, het is wel ontstaan vanuit de muziek. En daar is ook het textuele omheen gebouwd. Maar er binnen verbindende teksten, monologen, werd ik het verhaal verteld. Nou ja, een beetje om mezelf en ook Gisbert. Dus, Ja, muziek, hè? Dat was bijvoorbeeld een hele internationale band. Ken die iets met het gevoel met Gisbert Japix? Had ze enig idee op wat muziek ze meespelen? Wat voor cd? Had het natuurlijk uitlijn. ja. Maar ben er vertalingen geweest of had hun het verhaal verteld? Ik heb hun het verhaal verteld. En ik inderdaad vertalingen erbij zet van ja, je gaat de tour en dit binnen noemers. En dit is het verhaal van Gisbert, nou ja, et cetera, et cetera. Ik ken zo lang bladibla, dus dat maakt mij net. Maar ik had ze dus wel uitlezen van, goh, wat werk je in de teksten door? Waar is hij? En wat is dan het gevoel wat erbij maakt? Dus Gisbert Japix had die teksten natuurlijk broekt en die is geïnspireerd op en de oren is eigenlijk redelijk letterlijk. De muziek zelf, want de teksten wien er wel. Had je enig idee hoe de melodieën in de Santje de Eeuw wien? Nou, ik heb wel wat dingen opgezocht. Dat weer vooral tijdens de master heb ik daar natuurlijk onderzoek naar die. En dat binnen de psalmen, maar ik wil meldijen en dat is. Het is het concept van die meldijen, dat kist broeken, dat heb ik ook broekt. Simpele meldijen, net de volle grote sprongen. En er zit een soort herhellingen in.
binnen vaak hele kwarte melden. Nou ja, dat is vaak net een veske, dus ik moest er wel wat bij. Maar ik heb wel hetzelfde concept, dus de melodijen binnen heel simpel. In dat opzicht als ze eruit pakken zoest. Maar dan alle kleurings eromheen van de akkoorden en de laagjes die het noemen bij opbouwst. Ja, dat zwaar te vaar. Dat het net meer zo heel simpel en alles klinkt. De noemer zelf, de kern, zeg maar, het veske, om het zo maar zo te drukken. Had je zelf helemaal skreun of toe de hulp bij hoor? Nee, ik heb de CD 1, dat heb ik helemaal zelfs dient. CD 2 heb ik zelfs alles componeerd, maar heb ik together met de drummer Niels Voskuil heb ik de productiedienst, hebben we alles opgebouwd en later natuurlijk maar alle muzikanten inspelen. Hoe wie dat? Want we zitten nog in een coronaperiode, dus mensen kunnen net bij elkaar komen, de kinderen net reizigen worden, doe ik eens net naar Rusland, de Russen komen hier net. Nou ja, ik schets het maar even. Is het wat dat onbelangrijk heel fragmentarisch, ging maar e-mails, telefoontjes, apps op die manier? Ja. Ingewikkeld. Ja, het wie zo van nou ja, eerst zo, dan die en stuur ze alles op en probeer ze het uit te lezen van nou, zou ik het ongeveer dwan en dan één voor één opnemen en dan bij hoe mensen. Hoe dat al je bij elkaar, vraag ik me dan al. Ja. In je sound, in je plaats. Ja, nou ja, daar is de productie voor. Dat is het goed wist van, goh, wat willen we jaren? En dat probeer ze natuurlijk uit te lezen. En sommige dingen, nou, dan komen ze bij u in de studio en dan 1 op 1 oralmeter opnemen. Maar de oren sommigen hebben het zelfs thuis opgenomen. Nou, dan kind soms wijzen dat even nog een maat. Ja. Hoe is dat om zo fanatiek en eens met Friesland te wijzen? Met die taal gewoon. Ik bedoel, de beste doe ik mij opgroeid. Maar ik al zei, de beste vrouw van de vrouw, de wennestek in Grace. En dan eerst die taal wel helemaal centraal in die leven. Dat lijkt me ook wel weer heel apart. Ik vind het wel heel leuk, mag ik zeggen. Ja, als het iets vanken vond ik het altijd een beetje net cool, om het maar even te zeggen. Maar nou, ik zei zelf wel iets met taal, ben ik wel efter. Want het Frans, Russisch, Nederlands, Engels, nou ja, nooit het Fries erbij. En nee, ik vind juist, en dat ik wat mij omdat het dan toch die memmetaal is, of die tade memmetaal, dat dan toch iets mij die inner psyche van oh, het is thuiskomen en het voelt heel vertrouwd en oprecht. Om er artistiek maar bij bezig te wezen. Dus. Oktober hier een hele serie vaststellings dus, van je theaterstukken, om het zo maar zo te drukken. Bedoelt het daarbij, of hast meer ambities? Was toch meer met de Friese taal of met een orenskruwer? Of bist er nog net met de waan? Nou, meer reacties zou ik nog, denk ik. Nee, ik heb wel ideeën die borrelen in mijn holle van wat ik verder met deze muziek of alweer nieuwe composities dwan wil. Maar ik wil zeker nog wel wat meer stoeien met de Friese taal. Okay. Op artistiek vlak, dus... Ik eerst bij de band nog hier noemen, Dwaan. Stel nog even snel de band voor ons worst. Ja, zeker. Nee, we hebben op cello Rosie Tekema. We hebben op de piano hebben wij Dart Mortis. We hebben Esat Ekinjolu op de bas. We hebben Niels Voskuil op de drums. En Job Postuma op de gitaar. Ik zou zeggen, alvast dank u wel. Spasiba voor de Russen. Dat is de enige wat ik weet. Succes alvast met de tarriedings van Tiedgenoten. Want dat zal in oktober al die plak vinden. Er zullen wat promotiezaken komen voor de cd, denk ik. Je lekker steen van het laatste nummer alvast. Dan neem ik alvast oorskier van jou thuis in ieder geval. Terug te zitten. En even te verhellen nog dat in oktober Tiedgenoten hier dus in de Broerenkerken opvierd worden zal. Op internet is wel meer informatie te vinden. En het wie mij genoeg om deze prachtige locatie, deze mooie muziek. En ik de teksten van Giesbert Japix op deze wijze te jaren. Bedankt voor het zien. En er komt nog één nummer van Hiske en haar hele band dus. 4 van mij. Hiske. De duiveroen, Frieske groen. Ik ben net best op best. Joen zakot zonder dij. 4 van mij. De duiveroen, vreemde groen. Dan wist net wat ik ben. Joen zakot 4 van mij. Maar ik ha en had die liefste leven in. En eeuwig schat mijn vriend.
De tuiveroen, Frieske groen, ik ben net best op best. Joen kort zonder dij. Vier van mij, de tuiveroen, vreemde groen. Is net wat ik ben, Joen kort vier van mij. Maar ik haal